Kulturu TV, Elston Sanayong op locatie. En zoals u ziet, dan zijn we hier waterkant bij Ashwit Winti Ewai. En op de schoen, ik dacht, weet je wat, laat me even een biertje komen drinken. En op de schoen zie ik hier de heer Sibrano Piqué. En u weet, Elston Sanayong altijd, ewa kan een geer. Isabi u dan ook Kulturu TV direct op de schoen. En ik dacht, weet je wat, laten we iets anders doen vandaag dan over de politiek praten. Weet je, laten we praten over sterke gezinnen. Laten we kijken hoe de mannen het maken binnen het gezin, maar ook de vrouwen. Suma abaleiding, a man abaleiding of na a vrouw abaleiding. En eigenlijk van imcharius revi in a economische situatie die zie. Dus wie het draait of keert, het heeft een beetje te maken met de politiek. Isabi, maar ja, zo lees je, want man kan me wegwijzen dat ik zeg sa broer, na zo imzitting of na zo imzitting. Elston Sanayong gaat even in gesprek. We krijgen een snelle shot met de heer Sibrano Piqué. De heer Sibrano Piqué, welkom in ons interview Kulturu TV. Ano ang geplande Sani Usabi. Dus een beetje onvoorbereid. Maar men heeft gezegd onvoorbereide dingen slaan meestal aan. We gaan vandaag praten over sterke gezinnen. Isabi, sumana a kapting in a oso amang of afro, want je ziet in deze economische situatie in Sawelibi, je ziet amang ego suka soutu, maar afro ego suka soutu ook toe, wat soms nadelig is voor de kinderen. Want isabi, de pchins heeft aber aandacht van hoe de pchins libi pchinsona hier en daar, en weet je, en als een congersman systeem like Amerika, je weet in Amerika werken ze en dan zijn ze weekend met de kinderen, en ja, that's it, quality time. Sumana a kapting voor osonuno de te wetaki about a gezin anno 2022 in een economische situatie sa udenono de. Nou, goedemiddag, goedenavond voor mij ook toe. Sabi toch, bon tardi, bon noche, want sab tak de Antillianen wakti minono de. Maar goed broer, eerlijk gezegd, no lefi aksmi sumana a kapting ina oso. Me vrede futak na man. Reden waarom, no de amang imsi bijna leki a werkpaard voor ons. Toch? Noemen we eerlijk gezegd. En hier grond op hem lukken zo. Alles op alle gebieden kan checken. Noemen we dat naar vrouwen. Noemen we abi a leiding. Wie is feit draaien, wie is van je potting naar umasma aba leiding. En dat die one van ons mee kan de oplossing in grond op noemen. De vrouwen zullen de nieuwe mannen zijn. Omdat mannen het nu boom voor mannen en de vrouw noemen we sa a bal. Ja boom voor mannen a bana. Maar na boom voor mannen sa a bal. En wan vrouw nou een manning op van oudu. Toch, wist na eng. Zijn er moet een vrouw op leiding. Ik moet ook nog even Libi, vrouw nang op ching. Ang udewa oso. Dat voorziet hij bij komba ka 8 euro of 9 euro oso. Dan a jugu jugu. Maar nu de ageslijk de vrouw nespang even man eko 12 euro. Half 1 of soms 3 euro manting zonder vasap nang sa amande bezig. Zonder van weer ama ede ook toe zijn de. Je ziet dat nog na extra de mamos go suku. Dus alibi kom moro hebi gimaningre waardoor afrawek gidema a ruimte voor focus tapa money wang. Toch? Dus a heer bigiro kona oso na de vrouwen doen nou. De bedwa moro bigiro ko ba manon de extra omdat afrawek gi amang a gelegenheid vandaag aan de dag voor go suku kon want da eng sameke zorgen na de rest. Dus wie is voorzien kon ik jura oso afro beklagen, non het door oso 12 euro afro ne klagen, omdat ik het kan die baba extra jura dat van odu, fugo me kwam money even eten. Je begrijpt, dus non de eerlijk moet ik umasma abaleiding en meer gunning aan leiding. Juist. En wanneer je zegt umasma abaleiding, wat bedoel je exact daarmee? Dat na de abaleiding bedoel je qua huishouding, de maar coördineer, delegeer aan haar situatie, of vind je dat ja, zij het voor het zeggen hebben nu? Nou eerlijk niet dat ze voor het zeggen hebben, maar dat ding ik controle aan haar sanode. Dus een paar mannen op ching, je woont samen of je woont samen, na een man de, na een controller. Ano engegi opdrachten maar een controller, eng moest lukken voor fit voor samen. En moest de awang sakutak jullie ki pada strati kan de bapre bal of ik mo pona gym dat belita is er ke sa ete tu laste brede der sabi dog dus chawa baki kote ko dus fosi alo baf meldi abe wakti te ade bedoro do bego dub alle boodschappen maar no de belly tak faka o achuru iboka oso in a very der
Brede no de dus bijna tegen man bataki sukwa moni here want tamara mate de chimus kwa scoren. Dus ik had taki ano enge dirigeer. Maar wie feit draaien no de organisatie in de gezinnen no de ligt voor 85% in handen van de vrouw. Ja, oké, in handen van de vrouw. Vind je ook dat in deze economische situatie, want je hoort vaak genoeg, ja, de man moet zoeken zo toe, maar in een situatie is een vrouw moet zoeken zo toe ook toe. Toch? Want je praat over een speling geven, dus je gamma eigenlijk, je gamma tijden man taki, voor zoeken money. Maar trace, je vindt ook toe dat een vrouw schreef, je moest met kwam beweging of moeten zij zich bezighouden met de kinderen thuis en de huishouding. Niet letterlijk bedoeld hoor, sowieso. Dus begrijp me niet verkeerd, maar je sabi maar je kan het ook zeggen rekenen, no, zij rekenen sa vrouwtje, sorguga, want we horen je rekenen naar agenda. Nou, agenda dus sowieso, toch? Maar like familie je uitba. Nou, in een periode zou de sa maningen abe extra zwaar. Trouwens, de maningen is a balere, sa ba verantwoord voor een gezin, sa ba verantwoord voor een nou, de mi wan luku efi werkelijk de man vrouw liep voor ama abbal if ama vrouw knap werkelijk neem baka. Want in luka ten zou de no de tungsi voor extra money nemen ki. Toch en meestal te extra money bij meki da vrouw na puslief. Ano ala umas maar want trawang de tamone de extra lief. Toch we no na fit toch no mi wan she if werkelijk de vrouw knap baka de man ete. Want de ma be extra hebi en omdat de ma be extra hebi kom luku apis dat no if nou uma ibab altijd. Want boem voor umas ma san de wan verleiding no de voor isabit ook depchi mus nyang depchi wit fei draaien brada asan hebi extra no de en if asitak amang no mang isabit ook na ano wan amano wani mang amano mang da eng ogos don't denk no baka engo te kalede abra baka tak die man kan niet toch wit van of abong da sanami mi da vrouw creëren nu. If na een mausukuflening of na een sado te ama dat je pa baka of if na nevo opbel of isabi if na een goat keta abi want altijd de kibri zijn niet ook. If na een goat keta abi dat baby go pantere ko stade de dis usa pai pure baka maar de stak afro otik a leiding abra omdat amang ishali bibchi so moro gemakkelijk. Gosuku chakong dagba. Maar dat ano ala, dat mek taki 90-85% noonde na vrouw aba organisatie. Juist. En wanneer het gaat nu over huishouding draaien in deze economische situatie, en ook dat partijpolitiek naar de society, maar economische situatie ja, waar je van huishouding kan draaien. Dus als je die mensen een tip kan geven van, want gisteren nog sprak ik met een paar mensen en de man tak hier nou, nu de na één vlees, voor si uben ja 2. Dat is één vlees, dus nu de na a toiletpapier schreef je met bigge wenkie tak te poepen. Ano tom si furo je hari je weet ook dus nak des maar een tipje even. Loko motegi eerlijk dat metegi baka toch afro te kabraja baka. Toch tegen een vivi barki SD no de engo puzzle no. Toch ondanks na engo belly tegi dat foka baby next no there creëer dat te creëren chakong toch asap tak yo rust uit in nyande alasande mante yo wiki ko creëer baka. Toch dus ili baro ko gi eng. De eng oluku no de tak e foka. Oké, amancha wa paki brede kong de chibe gwen jan trio te tak e zei ik sa vandaag geen 3 uur 2 bezuinig. Ibe was kotaki ibe was 10 minuten langer. Oh bigete no. Apa natin fasanati. Amma bigate tak iserikes sa ina fast 10 minutes more want kay mang na onder libetang. Tok tak kong bag olok tuwatra toko dene ede. Isa bidok des ano te was lang ay was bung. If kutak at TV let suma rin na won kamar. Im lukutak pa bena nespang. Want anamay ko na kasato kamay ro kamoni chakong. Amma bigate rep tak ifuno de na won kamar ukira TV. Ifuno arki radio ukira radio. Sabi tok ifuno de na kukuno leta faya sumar. Dus na amma o dirigeer en nadat na juiste massa no de missie bijna grond tapu kan meka vergelijking hè want if bigel luka vergelijken na ososei de sitaki en if bigel luku grond tapu ook toe van umas ma e bigeng tek posities aan maningere eigenlijk bem teki en dat nou want de reden zijn met ook toe de vrouwen zullen de nieuwe mannen zijn de sitaki umas ma chinso moro verantwoord toe moro aan maningere en in Suriname dat na probleem we hebben weinig mannen sabi toch we hebben weinig mannen vooral weinig mannen met ballen. Isabit ook nat sana tu mankeri waardoor boom voor gezinnen no de so fanya. Isabit ook boom voor gezinnen bijna algeselijk ano stabiel. Maar de zit ook boom voor relatie no de ook toe anamang e hore in stand. Afro e horing, afro e slikke moro, afro e accepteer moro, alleen voor agazin kan dan bij één. Of am de one big guy mate. Kom net ook wat big guy mate, maar uma sa hebzuchtig sakande no mananga trangateng, dan no de saptak ook in de fout.
Want want talei as ref libi sabelei, godoro en dat ode een probleem voor de chiving. Juist. Wanneer we ietsje verder gaan, Sibrano Piki, je ziet nu dat gezinnen sneller uit elkaar gaan. Je snapt het toch? Dan heb ik het zelfs niet over een gezin, want een gezin begint bij een vriend en een vriendin. Je snapt het toch? Als ze beginnen, ja, jongen en een meisje ze raken verliefd, toch? Koppels en uiteindelijk is je bakawajari de man praat je snapt het toch over 2 jaar, terwijl if je bedoelt als aan vroeger, dat je weet je tak vroeger na zolang hoe zit na bote bige farak ba. Wie snap chimchi je bige paring, baka dat je pot motor als aan bige varen en dat gaat dat ding jaren. Isabi en dat komt ook door de verleiding. Toch? Kortom, jij als kleine man, toch? Isabi, je moet maar onderhouden vrouw moro vroeg nodig. Isabi, if je na 18 jaar, 20 jaar verwacht eigenlijk de moeder van dat kind dat luister, je hebt een vriend. Dus maar moest doen aan Sani ook toe. En daar gaat het ook vaak mis. Sana je mening tapatori disi. Na de break. Nou moet ik eerlijk, mijn mening tapasan is broer. Ano, a situatie in a kondre wang. Na grondtapu contanso. En temita grondtapu contanso, alasan komt chinso, moro versneld nou. De meeste relaties zijn bij baka 2005, kan die nog best doen denken tori. De meeste relaties zijn bij baka 2005, 2010, begin via social media. Toch? In een besabamang achtergrond, in een sap van man door dat pepade, maar you go aftap sa amai post op Facebook en you go fadon tape en tego is dat eno. Isabi toch na walo schijn, isabi toch en a social media play een big rol toe. Tak bepaalde gezinnen ego uit elkaar dat na ook de social media play een rol. Aman doe inschrijf voor, leksa ano de, maar een jaar lang heeft hij het kunnen volhouden. En nou die werkelijk Mr. Hot Time Kong, bepaalde olono opomoro, je ziet dat je aman ma horen volmoro, waardoor aman man solis ana vrouwen vier aan fasi te amanege voor money morera. Solis amang e vier minder te aneman ga vrouw voor money moro. Want so ja toch want solis a vrouw in Spanje tak inegen zo voor morele fosi, maar amang obige vier is ref minder want ay ma begwen ga vrouw to barki euro wa wiki voor barki euro wa wiki no amanomang da mo vier is ref chiso moro minder dan a money be ora vrouw. Terwijl na boom trasani e or vrouw boom chim chelo sani e or wa uma. En dat teigi a vrouw leki you minder dat inschrijf je ibrueng ba, want dan gelijk dat waarom denkt hij dat ik hem minder vind? En hij vertrouwt me moro, abon denki en de soort chin san dat hij e pusengo doen sani sa en kan de nooit no bewan doen. Maar je hebt vrouwen met principes die gewoon volhouden en blijven wie ze zijn ondanks welke situatie dan ook. Dus if we look in boom fini, je hebt mannen die man gide uma tungsi voor money na day, de mij vier wan fasi. Ineens de mij begint denken vrouw tingi, ay fam negi de money moro dat je no, mi man. Abe lobby, lek fa ibede, tangano au lobby, lek fa de inschrijf is je taki gi eng moeilijk toe. Toch dus, mek unulek maningre, no bige twijfel zo man nou schrijfi. Toch waardoor, if you lek maningre bige twijfel ne schrijfi, je mek afro vier schrijf onzeker, en dat is op taka opvoeding in also, akan gelopen mis. Wansan kasa, of afro, osuka zekerheid na wan tramang, is dat toch of you obigeng, in voorbereiding tak disbroko je begint zo kwantrasi dus dat naar de pchio doe. Dus if you Lucas aan fini blijf gewoon jezelf en no me want she if uma beknap altijd baka de man. Ja, oké. Dan wil ik baka nga uma nga amang I oso. Isabi economie in Sawe Libi ik kaart het telkens aan omdat het te maken heeft met de economische situatie toch? Dat je ziet dat je moet sterk in je schoenen staan. Je moet sterk in je schoenen staan als gezin. Isabi toch? Omdat leksa itaki alibi fast. Toch? Uno na young boy tapadek iwa libi fast. Iwan de ina club solisi ano mamoro. Dames ref iwan go uit. Maar kan de huishouding moest zitten. Isabi toch? Soort boodschap je bij abi. Die den soort gezin die mek de man tang kraka hoor makandra. Isabi toch? Want er zijn ook kleine dingen hoor. Die het leuk maakt. Mens erger je niet. Isabi ab de pchin dat ina oso te play na ngap pchin. So iba ka patat. Da bijna as aan shooting ba. Look wat moet ik eerlijk.
een mentaliteit dan een denkwijze voor een Sanamang of voor een Walibisma tegenwoordig. Sanamang heeft een heel apart mentaliteit. Een unieke mentaliteit dat misef, wat wetenschappers heeft nog kan ontdekt, sana een mentaliteit voor een Sanamang. Sabit ook maar is dat grond op de trafasino, toch? Want sansa omus besef, toch? Want belangrijk sansa boomvoersma, nee let op, we leven in een andere wereld nu, toch? Er zijn nieuwe regels, nieuwe wetten, alles dat we niet weten gaan we achterkomen. Maar zo lees je in ons schrijf. Toch? Dus breed me bereid voor. Het leven is niet meer als voor 2020. Toch? Waardoor tap alle denkniveaus als aan verander. Hoor schrijf denk ik fossie, maar dat niet klopt. Het feesten. Je gaat nu moeten uitkiezen wanneer je gaat feesten. Met wie je zal feesten. Hoe je gaat feesten, broer. Is dat ook? Alles is nadenken nu voordat je doet. Je gaat keuzes moeten maken onder de alibi moro. Dus zo gaat het ook bij feesten. Als je ervoor kiest om elk weekend te feesten, dan heb je niet gekozen welke feesten je wilt bezoeken. Je hebt gewoon ervoor gekozen om te feesten. Toch? En er valt niks te vieren op dit moment. En je weet, feesten doe je als je wat te vieren hebt. Dus if je don't look op bepaalde zaken die je straks zien doen, laat doen. Laat de jeugd tegenwoordig dat zwak begaafd is, een grote groep, gewoon doen wat ze mensen zien doen. De lukken buitenland, de lukken zo, en de want go mee, terwijl dat aan alibi. Alibi is want trasa, de massa bedoelen zijn 2 jaar terug. Im lukken alle de man dat hij in een shimoro impecture, omdat hij aan de man grond tapuja. Om een artiest je nou lang als afding. Nou, nou wel zo nieuw artiest zit ook. Om een filmster je nou next voor de mabaka corona. Nou, nou wel een filmster je zit ook. Dus dat is een bigge lukken. Toch? Voor corona, de voetballers hebben draai. Na toen, om te abra zei dat ik draai maar trouwens ik abra nou toch. En is in een kwestie, na Messi zo voor moro. Wat heel traag generatie, dus als een switch binnen een seconde grond tapu de trafasi. Dus ons schrijf moest besef dat om kiezen nou te doen omdat ude in een tra grond tapu. Als schrijf is king, als schrijf natuur, zo lees natuur schrijf verrati. Sabi dat ona zijn verrati, maar yes, kijk zo lees dat alleen kon oktober Lucas zondag toch alles zei kon. Dus boem voor sani of vreemd omdat de no demorelijk van de bifo, zo ook te u denkwijze, uno ka hora schrijf denkwijze zo bij a bifo. If before you be 20 mati tenanga 2020, you no bereik next na de mati view vanaf 2022 you no mag op de mati dat moro. De horia baka na trawaim gomeki. Toch if you een bestie vanaf 1999 tanga no ya bestie dat die no one futu no go vooruit. Zoek wantra bestie want de stak na schrijf bestie dat de horia baka of you hora bestie na baka. Dus u die wantra grond tapo dus en zo ook heb je de mentaliteit aan negativiteit. Ino kan teka negativiteit voor corona contact baka in 2022 toch. Want een moment bij kompe ubabi pot all hands on deck wala mala bem fit tegen wansani wala mala bem fit samen tegen corona. Deno babi gite moro. Ino beshino een Mercedes-Benz strati, ino beshino een waterscooter, ino beshino een luxe hotel foto enki. Toch? Dus wala mala bem fit tegen wansani. So ook toe wala mala mus kenka denki tak uge wan trak rond tapu. Ino belop mi voor 2020 ik heb begelep mi no want boom voor san de visabi. Ja, 100%. Zo hebben we Sibrano gehoord. Onze laatste vraag, Sibrano. Sibrano, een laatste vraag, want die is nou een snelwang. Wanneer je hoort binnen het gezin, apa ego sukamoni en usaptak apa een bepaald gezag ina oso. Ja toch? Wanneer meestal amma ibara abching, dus laten we zeggen een zoon in huis, laten we het hebben over de zoon in huis. Amma ibare, maar apa kan pakemorobu aan. Ja toch, dat zeggen ze. En if pano de in oso, dan heb je soms dat binnen een gezin vooral naar de jongens, isabitak aan mij vertonen een bepaald gedrag. Maar ook toe, aan man kan go op dwaal spoor. Met alle gevolgen dat zo lees je de maar belanden in de criminaliteit, isabi, want moeder no maar druk aan man, maar ook natrase je op de dames ook toe, ze kan belanden in een bepaalde situatie en we weten dat je na ngamin na mafastrati, monimal laita padek. In economische situatie, vervelende economische situatie, die boy nak den slag, omdat de boy heeft de man lang aan barki dalagik ba, na goeie ba. Weet je, goed niet nagesproken. Wat zou er in zo'n situatie moeten gebeuren? Een vraag veel belangrijker. Maar goed, ik begrijp je bewago. Maar tegen kan ik flexen vooruit. Wat brengt me 2 woorden dat ik ja begrepen. Look op het eerlijk, want sansa uno moet vergeten. En want sansa uno onderschat. We voeden onze kinderen met
verschillende maten met 2 maten. Een dame we voet ze op, een meisje, en een boy we voet ze op. Pesolis, een boy op moro rechte moro een meisje, maar na een meisje je beschermt moro. Toch? Dus je hebt jarusu voor een meisje en je hebt een Wild Wild West voor een boy zijnde. Sa je creëert omdat die gamma tongsi voor. Vanaf 10 tente wam chiboye longkong, ama fadong, ama piren kindi. Je batak ja maningere jong, oppo jong. Beste van man creëert tapeng, maar je mag niet huilen, jongens mogen niet huilen. Daarom de keer de vrouw nodig, want amano leer om naar emoties. Amano macho, amano mag creëren. Dus dat nodig bijna en de boy ook toe, voor de mannen go doen ogri. Dat de ouders het doen alasani voor kan gama alasan sama wani. Maar de horen gaan meisje wel, maar de vergeten ga je jarusu. Toch? Doordat je gama alasan sama wani, je gama van mannen go op een dwaalspoor, vooral één ouder gezinnen, toch? Van mauwande, dat je wan gama alasani waardoor amano gwen kies alasani, amano gwen teleurstellingen. If kuta kama feno vrouw die na dei. Toch? Ama be gwen kies alasani na libi. Ama feno vrouw die na dei, pe ama fen taka verlies naf mi. Ama loba vrouw werkelijk. Ama je begin vergeet, tak tras maar de loba vrouw. Taka vrouw en malo bentu, en chilo bentu, familie lo bentu. Is dat bidog we trauma lo bentu. Ama vergeet alasani, ama denk dat naf eng, waardoor if zo'n vrouw goe. Pe zo'n man no be gwen kree. Tama be fadon piren kina ma bem opofigeng. Ama so dat die. Ama no gwen go om na emoties. Na de man dat die ek keer de vrouw top. Want niks mag van hem afgepakt worden. Wat van hem is van hem. Dus alle fasie zit aquí, at do ina opvoeding vanaf de basis. Van je kwekje op chinti de nadei. A boy na een meisje, brada gelijke rechten. Toch? In afkotemi ja, maar boy, apchi, zo moro vrijheid. Of no. Uma, zowel man, boy, gelijk. Als er vast van je kwekje meisje, als er vast van je kwekje boy. If een meisje krijgt, a boy mag krijgen toe. Leer jullie jongens om ook te huilen als het nodig is. Want dat maakt je ook tot een man. En vrouwen vinden soms mannen die huilen sexy. Dat is er vinden sabi. Maar zo man Erika tak na tere man bigi de borst dat de man sexy. So lees a vrouw is she want ching a boy vinden sa ap na you e was a boy in you. En if nooit die kreeg is a vrouw dat ik nooit misha boy me in a man is je. Sabi dog dat is voor zo'n ama ba kreeg terwijl you e kreeg maar je kreeg in zee en dat na gevaar. Dus leer de boy voegen om naar emoties, leer de man verantwoord toe, go met wan gezin. Je hebt gezin sa libi apart toe, je hebt gezin zijn libi, maar leer aan go om gewoon naar de ching, naar een gezin situatie. Daar is het ook wel met trauma ningere. Dus bijna, we advies samo abi, toch? En dat ook de antwoord op een vraag voor mij. De oma moest proberen kwekje de boy sa de abnono de. Precies like wan man sa de bon achilek de ideale man. Dat de je pointra oma ba. Ja, dat je pointra. 100%. Dus bijna heb je al alles gezegd. Maar tot slot, misschien had je nog een boodschap naar de gezinnen die op dit moment sa eluku asani sa ook dus de in een situatie tak boy stress out isabi toch je mektrobi economische situatie isabi kan de door attackie voor jou de aman kalos op no de. Luko eerlijk, een situatie die zie, nou aan beproeving. We leven in de openbaringen. Ja, wat omawanshi. If you na echt wan man, en ja ook toe een man of grondtapu wanshi, if al die tijd you bent de wa umagi een man. Hey, like van mij tak, hij gaat het nu ietsje moeilijker hebben nu. Dus a geduld, a patiëntie voor you, na een bribi dat kan kom boem wan tembaka, o soort dat you bent de wa echte umaga man. En een man na jana moment fi soort dat you na pa voor een gezin. Make depje merk op dat je bent daar voor ze. Zabi toch wist van je bent er voor ze. En aan een money wang, ik hoor dat je vrolijker. Solis wamchin bossi, wamchin knuffel, wamchin compliment. Ik hoor dat je gelukkig ook toe. Brief, mensen vertellen het na. Toch? Dus een onderschatting. Aan het tegapje money wang, dat apje virus heeft gelukkig. Dat kind lijkt voor afvrouw ook toe op de knuffels dat van Odo. Zo ook toe apje ook te wanen, chin knuffel, papa I love you. Is dat toch accept? Dus, wat manier nodig in een jongeren tapu, moest steken pressie, omdat hij na umasma. Odraya jongeren tapu en met gunning. 100%. En zo heb je het gehoord hier, een snelle gesprek met de heer Cibrano Piqué. Vandaag zijn we niet gegaan op de politieke tour, gewoon een beetje op het gezinsleven. Want ja, unulik man van straat, die moest liever een bijdrage ook toe. Je sabi toch aan sterke gezinnen, want daar gebeurt het. Als je je huishouden niet kan draaien, you know man, orden jullie, you know maar orden man kondre. Kortom, you know maar orden next. Alston Sanayong is signing out hier vanuit Waterkant. Sane give. Cibrano Piqué, a koronboy, sa geboren
in het district para. Onverwacht, Bosse Kondre. Dat nam je echt niet. 100%. En zo heb je het gehoord. Cultuur TV, we gaan soms op pad. Voor Char Anusi Kongiyu. Enkele luchtige gesprekken. En ja, dit is wat we al doen hier in Suriname. En zoals u ziet, dan staan we hier te waterkant. PSG situatie. Weliswaar niet druk als vroeger. Enkele mensen. Maar ja, dat is eenmaal in Suriname. De economische situatie laat het soms niet toe dat iemand gebroken wankie kwam. Op het moment je start je waggie, dan betekent na uitgave. Alston Sanayong is signing out. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang, pe Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu Nyusu, pas de vastrat is refpuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu Nyusu, pas de vastrat is refpuntu. Suriname zo een hele clan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang, tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari, yeah, baya kriol ya fans of shini, isha idol in distance of enemies, Dambotaki on the right place, different colors, one step.